70 jaar geleden loog Romein in puin. De laatste jaren van de Tweede Wereldoorlog was de stad zwaar getroffen. De meeste mensen waren geëvacueerd. De vrouwen zaten in Friesland, de mannen werkten voor de Duitsers. De bevrijing door de Amerikanen op eind maart 1945 was dan ook niet meteen rijden voor een groot feest. Simpelweg omdat de meeste mensen weggevlucht waren. Afgelopen zondag was het precies 70 jaar geleden dat Romein was bevrijd. Het hele weekend sting bol van de activiteiten. De grootste, zondagmiddag op een merd, sprong het meisje in het oog. Een vlaggenparade ter ere van de geallieerden, die precies 70 jaar geleden een einde maakte aan de bezetting. Een groot eerbetoon met muziek van het fanfarekorps Nationale Reserve van de Koninklijke Landmacht en een fraaie parade met onder andere de Marching Color Guard van het Amerikaanse leger. Een prachtig spektakel onder grote belangstelling van het publiek. Al sowieso wat met de oorlog, herdenking en zo, dat zit altijd in mijn interesse. Ja. Wie komt dat? Omdat mijn mens bij het leger zit. En daar zit zich daar voor de halve 100% voor in. En dan gaat jij met? Dan ga ik met, ja. Ja, ik vind het wel schoon. Ik ben zelf een oud veteraan. Dus ben in 1960 naar Nieuw-Guinea gegaan en 62 teruggekomen. Gaat dat ook naar herdenkingen en wat met de oorlog te maken? Vrijwilliger bij het NIM, dus het Nationaal Indië Monument. En ik ben bij de identiteitsgroep Nieuw-Guinea. Dus ik ben er altijd eigenlijk in feite. En vandaag alleen toeschouwer? Vandaag alleen toeschouwer, joh. Geniet ervan. Ik zie door collega's staan, door Jan van Geraas. Hij is ook in Nieuw-Guinea geweest, Edwin van Jacobs, Jim Overcliff en zo. Wie anders moet dat zijn geweest, 70 jaar geleden? Zijn er nog mensen die erbij waren die het nog nauw kunnen vertellen? Terwijl de vlaggen in top gaan, de volksliederen van Nederland en Canada werden gespeeld, komen weer in gesprek met een man die tegen alle regels in Romein was gebleven. Schraver Linde was 19 jaar en zo het ondergedoken totdat de eerste Amerikanen in Romein aankwamen. Hij zoog met eigen ogen de bevrijding van de stad. 70 jaar later staat hij weer op een merd en komt alles weer terug. Meneer Van Linde, waar waart geer op het moment dat dat we bevrijd waren 1 maart. Toen van het sigarenfabriekje van Lormans op de Julianenlaan in Niel. En dus je waart nog in Romein? Ja, mijn sneeuw was dat toen. Hè. Want we woonden eigenlijk op de Vindelseweg, maar dat we zijn voor weggemotten. Want dat loog helemaal in de frontlinie, want de overkant van de Maas logen de Engelsen. Hè. En toen zijn we op een gegeven ogenblik hoe de toe is gemotten bij ons. Hè. We hadden een bakkerie, hadden een Oostwijs altijd gehad voor laatste transport. En toen zijn we weer naar Neel, het sigarenfabriekje van Lormans, zijn we gegaan. En we hadden een vrouw bij ons en de man van haar hadden ze bijna afgeschoten. En die loog op het ziekenhuis. En mijn moeder was met kerstmis op het ziekenhuis geweest en toen sting die daar in de hal te janken. En dan, ja, overlinde, ja, ik moet eigenlijk, ik ken niet nog mijn eigen hoes, want die loog ook in het schootsveld op de Vindelseweg. En toen zei mijn moeder, och, kom maar naar ons toe. En we hebben zoveel man bij ons in de kelder zitten. En toen zijn we die ons, en die hadden een oude zwijs voor het laatste transport, dus het ziekenhuis ontruimd werden, moest die ook weg. En
Zo, dat is eigenlijk was redding geweest toen. Want die hebben we toen metgenomen naar Neel. En als er een razzia was, dan kwamen die Pruisen. En dan ging die, hadden een klein menke, had die nog bij zich dan. En een jong dienst, zo gezegd, ja, kijk, zie wat ik. En dat is gelukkig geweest. En veel verborgen nog staan in een van die kelders daar. Wie oud was je toen? 19 jaar. Dus eigenlijk mocht dat toen niet meer in Rabin zijn, hè? Nee, dat was al, hè, want die waren al van ja, begin januari sinds toen volop begonnen met het evacuatieprogramma. Want hoeveel woonden er eigenlijk van ze weg, dat was niks meer. Hè. Dus mijn vader, die was bekker, en die had nog een oude zwijs eigenlijk, voor als door alles weg moest, dan moest hij ook weg. En dat de bekker moest als laatste, want de mekka is er nog niet. Ja, ja. Ja, en ik moet zeggen, die Pruisen die bij ons in de buurt lagen, die waarschuwden ze ook nog. Ja, zo gaat het wel. Ik moet zeggen, daar hadden we helemaal geen problemen met die gewone militairen. Maar zo gauw als die groenen kwamen, dan was het weer tijd. Hè. En dan moesten ze zorgen dat ze weg was. Hè. Duitse militairen werden altijd gezien als de vijand, maar dat was dus eigenlijk toen niet. Ja, dat waren heel veel ook van die militairen, dat waren mensen die uit de grens streken ook nog. Hè. En daar hadden we een wezen eigenlijk toch een vriend, goeie, ja, die kwamen als die ook had te bakken hadden, kwamen die ook nog. En dan kwamen die bios. En toen we eigenlijk moesten evacueren, hebben die nog gezorgd dat we een handwagen gekregen waar alles kost oplaaien. Vind je het voor te stellen dat het nu al 70 jaar geleden is? Ja, dat heeft zo'n indruk toch op te gemaakt. Hè. Dat is, ja, zo is eerder daar eigenlijk opgesloten. Hè. Want ja, ik had nog de arbeidsdienst gemotten en ik ben nooit eigenlijk in de arbeidsdienst gegaan. Ik had al 2 jaar binnen honger gedoken gezeten. En ja, ik denk, die laatste maandje, mijn broers die zijn zo te in Pruisen. Maar ik zeg gewoon niet. 1 maart morgens kwam boot. Die was ook niet weg. Die boer materialen handel op de dingen. En die zei, ik heb met Amerikanen gesproken. En toen zijn vertrek, mijn broer en ik, die was ook bekker. En zijn vertrek naar Rumunie gegaan. Zijn we over de viaduct van de Vindersweg. Dat was helemaal opgeblazen. Via het Ernst Casimirstruitje, want voor daar aan de file, zeg maar, van de er waren overal versperringen, overal minenlogen. En toen zijn we via, wat nu Albert Heijn is, zijn we zo, want dat was ook allemaal zo door versperringen en zo, zijn we daar doorgelopen en toen kwamen we op de Wilhelminaplein uit. En daar stingen een paar mannen met een paar Amerikanen. En dat was Loor van Linnen, zo'n gelangere. De schoolmeubeldingen was dat. En die had, of zo, die was ook, maar die was in ieder geval, en dokter Wong, die sting daarbij. En ja, we waren dan met mijn broer en ik, en ja, met die Amerikanen, en toen we zo een kletsen waren met die Amerikanen, daar kwam het pistool van de Aasrooi. En met de fiets en had een fles wijn bij zich. En jij dat bewaard? Ja, en hij trakteerde dat die Amerikanen, was een bevrijding. Die Amerikanen die kwamen toen, trokken ook Rumunie binnen. Hè. En daags erna, ik weet goed, zaterdag erna. Dus er kwamen ook Nederlandse troepen. Ze gingen op de Maastrichterweg. En die zongen het, niet het Wilhelmus, maar waarom brons goed eikenhout. En wat was dat? Ja, toen schrokken we daar met. En dat was de BS uit Heel, of uit Halen en uit Heur. En die werden ingezet om Rumun eigenlijk te mogen nemen. Dus het werd heel laaf gegrendeld. In verband met ja, diefstallen en dergelijke en zo. En toen hadden we ook direct contact. Enfin, dat was een neef van mij was dat wie. En die was direct kwam die naar ons toe. En die zorgde dat we ook weer eten kregen uit Halen. Weer dan. Dat... Ja, want dat was dan natuurlijk ook niet. Nee, wie ging nee, dat met eten? Nee, was niks meer. Want ik ben... 12 maart ben ik bij de gemeente begonnen als ambtenaar. En we begonnen met na te gaan, wij nog in Rumunie was. En er was toen nog volop, dus die distributie. Hadden, dus die mensen die moesten zich melden, maar die moesten hun stamkaart van de distributie metbrengen. Maar er waren er een hoopje, hadden geen stamkaarten meer en nog mensen van boete.
En toen heeft Tjeu Pollard, die van de Verkensmeren, de drukker, die heeft toen noodstamkaarten gemaakt. En die, ik weet nog goed, die waren van achterkant, waren gewoon labels van de coöperatieve Roermondse Eiermijn. En aan de andere kant had dat opgedrukt, noodstamkaart gemeente Roermond. En toen deed je veers, dus die mensen moesten zich mijden, dat deed je voor dan drek. Dus als die mensen dus middags maakten voor de lease ervan op kalkeerpapier, ik weet het, zo'n stuk 5-6 doorslag. En die werden dan bewaard, die doorslag. Die zouden dan per ordonnans, als het noorden bevrijd werden, zouden die naar Leeuwarden overgebracht werden. Dat die vrouwen konden zijn of voor mannen. Die dus naar Pruisen waren geweest of hier in Rumunjog hadden gezeten, of die in Rumunjog zochten. Dus dat was ook toen nog. Dus je was eigenlijk meteen maar aan de slag? Ja, want ik heb het arbeidscontract van 12 maart 1945 getekend door de loco, of dat was toen de burgemeester. Dat was de burgemeester van Neel eigenlijk. Wie het zo wie het was, had je niet echt heel veel tijd om feest te vieren? Oh nee, dat was helemaal niet. We hadden niks om feest te vieren. Want ik weet dat we met Poorsen, ik had een paar kennissen die geholpen door in de keuken van die Amerikanen, kregen voor frieten. Dat was een feest. Hè. Dus dat was toen nog erg moeilijk. En we kregen kleren van het Rode Kruis. Hè. Dat was allemaal, daar werd er voor geholpen dan ook. Hè. Zo'n dag wie vandaag, denk je daar weer aan terug? Ja, onwillekeurig. Ik ben vanmorgen naar de grote kerk geweest, want ik ben daags ernaar. Want ik heb dus ernaar moeten vernimmeren in de kerk. Hè, toen de vuur, dat dingen, dat sting op instorten. En dat is toen, want die Pruisen die hadden de sacristie al voor dat eigenlijk de toren te loggen is gegaan, als al de sacristie opgeblazen. Hè. Dat ging allemaal op instorten. En hoe staat het weer? Hij staat alweer. Ja, dat is dat toch. Heel veel plezier vandaag en ook veel sterkte dan nog.